Hier achter mij had vannacht een plofkraak plakvoen. Ze hebben vermoedelijk met explosieven een pinautomaat opblaast. Ja, en de skeer die is grut. Net alleen in het pand, maar ik rondom. Ik denk, wat gebeurt hier? Ja, en dan zie je al die brokstukken liggen, weet je nog niet wat er gebeurt. Ja, het is onwerkelijk, onwerkelijk. Ja. Nou, we zoeken naar de appartementen, daar ben er in ieder geval 12 die ben ontroemen. Maar uit een onder appartement ben ik nog wel wat mensen hellen, die ben vrijwillig met ons meegegaan. Ze hebben de hele boel afgezet. We moesten heel ver naar achteren. Ze hebben mijn sleutel meegenomen, zijn de boel nu nog aan het ontruimen. Iedereen naar buiten gehaald. Ja, en ze zijn nu nog bezig. Ik heb verder nog geen idee wat er nu gaat gebeuren. Ja, je bent natuurlijk ook nog een beetje verdwaasd door de slaap. Je wordt heel plotseling wakker, dus ja, je denkt niet overal aan. Ik dacht toen die knal hoorde, dacht ik niet aan de plofkraak meteen. Ik liep naar de plofkraak, hebben we natuurlijk een onderzoek ingesteld, een grote zoekactie opstart om te zien of de dierders van deze plofkraak achterna konden. Tijdens die ziektocht hebben wij 1 persoon aangehouden. Die voldoet aan het signalement wat Sjoegen ons is verteld hier. Dus die is mogelijk belussen bij deze plofkraak. Maar dat moet naar je onderzoek uitwijzen. Ik denk dat het eigenlijk niet meer vertrouwd is pinautomaten zo in de gevel te plaatsen. Dat kan eigenlijk niet meer.